Dan komt terug van Waarden, het mooiste stukje van Waarden. Dan pakt ze een stukje sweater mee. Komt terug ook heen, Grutte Wopke, een begrip daar. Prachtig mooi. De goddeloze single, met alle verhalen daaromheen, de spookverhalen van vroeger. De skillige peepkomst. En dan komt via de eerste kant weer van Waarden in. En dan eindigt weer bij de skiersteens waar je gestart bent. Dus in die zin is dat eigenlijk... als je fietsen of keur je, het is een hele mooie afwisselende route. Net alleen naar de gebouwen, maar ook naar een stukje natuur waar je terugkomt. Een stukje Friese Waarden. Zo'n kwaad is de historische route van Waarden te belibben. Vrijwilligers Gerk van der Veen en Harm Woelinga hebben met z'n tweeën de route uittocht. En dat opduigen van zijn route smaakt het misschien zelfs wel naar meer. En dan komt er aardige dingen te zien en denk je, oh wat leuk. Over de veemerk bijvoorbeeld, maar ook over het haventje en wat er gewoon weer. Dus ja, je blijft ontsnuipen. Je moet er zelf zeggen van nou stop ik ermee, want het blijft ondergaan. Je wordt haast historicus. Nou ja, dat is altijd wel een van de dingen die ik heel mooi vond. Ja, geschiedenis is altijd iets wat me heel wat aanspreekt. Dus ja, en dan verdiepen ze iedereen en dan kun je straks niet meer ophouden, nee. Het is een route van om en nabij de 10 kilometer. In totaal worden er 41 plakken in en rondom het dorp van Waarden aandien. We gingen er ook 60, 70 van mij te kennen. Maar op bepaald tijd, maar zeiden wie bij nu staan, een bepaald aantal, had ik mijn financiën natuurlijk te mij zien. Maar de keuze van de verschillende panden, dat hebben mij bepalen laten terug het type gebouw. En we hebben ook nadrukkelijk symbool naar het moet net alleen maar de deftige, mooie gebouwen van jaren waren. We moeten ook aandacht hebben van hoe leven de gewone mooieren. Dus daar hebben we ook voorbeelden van mijn naam. En we hebben de nation van, het moet ook een beetje een ontsluitende route worden voor de mensen die de route keuren of fietsen willen. Intussen is de route al toch een tichtal mensen volgen. En de reacties daarop, dat jouwt de vrijwilligers Gerk en Harm een tierengoed gevoel. Het jouwt een heel stuk voldwaning, mag ik zeggen. Van, eerst ook mensen die komen onderwijs, komen ze dit zien en zeggen, goh, wat hebben we daar wat moois van maken en zo. En nou, dat wie van Waarden aan ta. En het zet van Waarden op een kaart. En hoe zo enthousiast is zo. En vooral ook omdat er heel veel informatie op staat die het mensen net wisten.